Ik weet ons mensen, ons mag na verandering. Want voor sommige mensen is het niet bij je taveren. Ik zie nu zwaar dat voor ons gaan omdat ons kalets is. Maar ons wist elkaar uit en dat is jammerte. Ons is allemaal mens, maar soms vertoon anders te. En hier in de wereld is geld toch het belangrijkste. Ik zal het weet, ik gezien hoe hulle veranderen van geld zal maken. Dat ik denk dat iemand anders is. Ja, dat is een ander punt wat ik wou lucht. Zij vertoont soos een godsman, want zij is een atheïst. Ons mensen wordt vermoord en bij je Ariërs. Dat laat mij wonen waar die al die blede army is. Want die politiemannen, hulle betekent niks. Ik heb vrede met die feit dat niks voor eeuwig is. Aan mekaar moet ik horen, laat u ziel in vrede is. Alsof het jouw tijd was en alsof dingen beter is. Ons is nederig, maar gangsters raak meerdere. Als zij winkel toe moet lopen, dan loopt zij bij je beverig. Maar als mensen, Hallie is meer 70, die wereld die buiten is bij je vrederig. Even die lijkt die buiten, wat jouw leven af. Dit gebeurt als die pa niet in hulle leven was. Maar het zijn niet, zij moet mensen zijn leven vat, ongeacht wat ons allemaal denkt wat die reden was. Ons mag na verandering, want voor sommige mensen is het niet bij je taveren. Ik zie nu zwaar dat voor ons gaan omdat ons kalets is. Maar ons wist elkaar uit en dat is jammerte. Ons is allemaal mens, maar soms vertoon anders te. En hier in de wereld is geld toch het belangrijkste. Ik zal het weten, ik gezien hoe hulle veranderen van geld zal maken. Dat ik denk dat iemand anders is. Ja, dat is een ander punt wat ik wou lucht. Zij vertoon soos een godsman, want zij is een atheïst. Ons mensen wordt vermoord en bij je Ariërs. Dat laat mij wonen waar die al die blede army is. Want die politiemannen, hulle betekent niks. Ik heb vrede met die feit dat niks voor eeuwig is. Aan mekaar moet ik horen, laat uw ziel in vrede is. Alsof het uw tijd was en alsof dingen beter is. Ons is nederig, maar gangsters raak meerdere. Als ik winkel toe moet lopen, dan loopt zij bij je beverig. Maar als mensen, Hallie is meer 70, die wereld die buiten is bij je vrederig. Even die lijkt is die buiten, wat jouw leven af. Dit gebeurt als die pa niet in hulle leven was. Maar het zijn niet, zij moet mensen zijn leven vat, ongeacht wat ons allemaal wat die reden was.